Opnieuw kent Zeeland de laagste vaccinatiegraad van Nederland. En dat is een probleem. Nou, als je Zeeland breed kijkt, zitten wij zeker niet op die gestelde norm. En zitten we daar echt nog onder. Dus we hebben een grote opdracht. En hoe die opdracht ingevuld wordt, dat zometeen. En verder vandaag. Hard rapport over Middelburgse politiek. En eindelijk wat ruimte op het stroomnet. Goedenavond. Geen nieuws is niet altijd goed nieuws. De vaccinatiegraad in Zeeland mag het afgelopen jaar dan wel ongeveer gelijk zijn gebleven. We bungelen nog steeds helemaal onderaan de landelijke ranglijst. Van de kinderen tot 2 jaar is in Zeeland maar 79% volledig gevaccineerd volgens het Rijksvaccinatieprogramma. En daarmee bungelen we onderaan de lijst van alle GGD-regio's. En in de top 10 van gemeenten met de laagste vaccinatiegraad zitten maar liefst 3 Zeeuwse gemeenten: Borselen, Tholen en Reimerswaal. Maar de verschillen tussen gemeenten zijn groot. In Noord-Beveland is ruim 94% van de kinderen volledig gevaccineerd. En het verschil met de laagste gemeente, Reimerswaal, is maar liefst 32%. Vorig jaar leken de cijfers ronduit alarmerend. Vooral in de gemeente Sluis leek de vaccinatiegraad te zijn gekelderd. Maar dat kwam grotendeels door een registratiefout. Een deel van de gevaccineerde kinderen stond te boek als niet gevaccineerd. En de GGD Zeeland meldde toen dat het verschil door die registratiefout 6% was. En in de cijfers van dit jaar, nu die fout is gecorrigeerd, zijn we exact 6% gestegen. Je zou dus eigenlijk kunnen zeggen dat we nu op hetzelfde niveau zitten als vorig jaar. Maar het feit blijft dat we hier nog steeds onderaan de landelijke lijstjes bungelen. Dat is al jaren zo, maar grote uitbraken blijven hier uit. Dus hoe erg is het dan? Zeker erg. Wij willen uiteraard heel graag aan de norm, de landelijke norm van 90% die ons wordt opgelegd, willen wij daar graag aan voldoen. En dat is niet gelukt. Hoe gaat de GGD Zeeland dat doen? Nou, daar zijn we al hard mee bezig. Allereerst doordat onze consultatiebureaus op meerdere plekken over Zeeland verspreid zijn, zodat we goed dicht bij de burger contact hebben. En we zijn ook met gemeentes afzonderlijk in gesprek om eigenlijk wat specifieke programma's aan te bieden. Een mooi voorbeeld is, zoals we dat nu doen in Middelburg, of gaan doen in Middelburg. We starten daar echt met heel gericht gespreksvoering, dialogen rondom vaccinatievragen. Maar ook in Tholen leggen wij geboortehuisbezoeken bij alle zwangeren af en nemen daar ook de tijd om het vaccineren van de nog aankomende baby, om die met elkaar al vooraf te bespreken. Het heeft absoluut tijd nodig. Zo'n cijfer waar je nu op zit en eigenlijk al jaren op zit, is niet zomaar omgebogen. Maar je mag erop rekenen dat wij vanuit de GGD er alles aan zullen doen om daar onze bijdrage aan te leveren. De politie doet nog onderzoek naar een eenzijdig ongeluk in Veren, waarbij gisteravond een motorrijder om het leven kwam. Het is nog onduidelijk hoe de vrouw van 23 uit Goes ten val is gekomen. Ze overleed ter plaatse aan haar verwondingen. Goed nieuws voor een aantal omwonenden van de Zanddijk tussen de A58 en Ierseke. Ze hoeven waarschijnlijk toch hun huis niet uit voor de verbreding van de weg. Dat hebben de provincie en de gemeente Reimerswaal vandaag bekendgemaakt. De reden voor de aanpassing is dat een parallelweg die zou worden aangelegd geschrapt is uit het nieuwe plan. Daardoor kunnen de werkzaamheden ook eerder starten, hopelijk begin volgend jaar. Een medewerker van het Lodewijk College in Terneuzen is ontslagen vanwege grensoverschrijdend gedrag. Ouders van leerlingen zijn vanmorgen ingelicht door de school. Het Lodewijk College wil niet veel kwijt over de zaak, maar schrijft aan de ouders dat ze geen andere keuze hadden dan de medewerker te ontslaan. De politie is betrokken bij de zaak. Het is onduidelijk of de medewerker een docent was. Er is stroom beschikbaar voor 61 bedrijven in Zeeland die op de wachtlijst staan bij netbeheerders Stedin en Tennet. Dat betekent dat die wachtlijst voor het eerst krimpt sinds 2 jaar geleden het hoogspanningsnet overbelast raakte. De eerste klanten die stroom krijgen zijn bedrijven met een maatschappelijk belang. Dan moet je denken aan ziekenhuizen, scholen en dergelijke, die voorrang hebben gekregen bij het vrijgeven van deze capaciteit. En daarnaast ook nog 36 bedrijven uit allerlei andere sectoren. En dat die bedrijven nu ineens stroom krijgen, heeft kort gezegd te maken met nieuwe flexcontracten die Tennet bij andere grote bedrijven afsluit.
Er ontstaat ruimte op het stroomnet doordat Tennet zelf kan bepalen wanneer de stroomknop aan of uitgaat. Op dit kaartje is te zien waar de bedrijven zitten die profiteren van die flexcontracten. Opvallend is het cijfer 0 bij Noord-Beveland en de gemeente Veren. Op Noord-Beveland stond simpelweg niemand hoog genoeg op de lijst. Maar de gemeente Veren heeft een groter probleem. Daar is sprake van een verstopping op het net en dat is niet zo 1, 2, 3 opgelost. We denken daar uiteindelijk rondom 2028, 2029 voldoende capaciteit gevonden te hebben om daadwerkelijk ook in Veren weer aan de slag te kunnen. Minder goed nieuws voor de klanten daar dus. En daarbij komt dat er nog 284 bedrijven wachten op stroom. Kortom, werk aan de winkel. In aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen van volgend jaar verschijnen er nieuwe partijen aan het firmament. Zo hebben een aantal oud-leden van de dorpsraad van Soeburg een nieuwe partij opgericht, omdat ze denken dat ze zo effectiever kunnen zijn. En in Terneuzen heeft 50PLUS raadslid Johan Hessing een nieuwe partij opgericht. Hart voor Terneuzen. De gemeenteraadsverkiezingen zijn in maart volgend jaar. Er moeten nieuwe voorwaarden komen, waaronder de kerncentrales en andere energieprojecten in Borselen gebouwd mogen worden. Volgens de gemeente is er zoveel veranderd sinds de Borstelse voorwaardengroep 2 jaar geleden de 39 voorwaarden heeft opgesteld, dat die nodig geüpdate moeten worden. De gemeente zoekt nu 40 inwoners om te helpen met het opstellen daarvan. Cliënten van gehandicaptenorganisatie Gors in Goes hebben vanmiddag van de gemeente een button en een tas gekregen voor hun verdiensten als zwerfvuilopruimers. Volgens de gemeente zijn ze onmisbaar. Heb je ook een hand? Heel erg bedankt dat je ons helpt. Een van de cliënten is Arnoud de Munk en hij is trots dat hij die button heeft gekregen. Zeker, heel trots. En je loopt met een stok, een grijper en je hebt een blauwe zak waar zwerfvuil in moet. Ja. Vind je veel zwerfvuil? Heel veel. Ja. Is dat erg? Ja. Doen jullie dit nou elke dag? Niet elke dag. Wel vaak? Ja. Een rapport over het mislukte bedrijventerrein Trekdijk in Middelburg trekt harde conclusies over bestuurders in de gemeente. Die lieten zich te veel beïnvloeden door protesten, waardoor ze geen evenwichtige beslissingen meer namen. Ook zou er te losjes zijn omgegaan met procedures en raakten ambtenaren beschadigd. Kortom, er ging veel mis. De Trekdijk is een groen gebied tussen de A58 en Nieuw- en Sint-Joosland. De gemeente wilde daar een bedrijventerrein van maken. Maar dat stuitte op felle protesten van omwonenden. Na vele jaren discussie zette de Raad van State een dikke streep door het project. Want Middelburg kon niet aantonen dat zo'n nieuw bedrijventerrein wel echt nodig was. Bij het stadskantoor in Middelburg staat collega Ariane Lafort. Ariane, wat staat er nou eigenlijk precies in dat rapport? Ja, het is een hard rapport over Middelburgse bestuurders die wel plannen maken voor een ambitieus bedrijventerrein, maar die de uitvoering daarvan totaal in de soep laten lopen. Ja, niemand nam eigenlijk de regie. Op een gegeven moment zei de Middelburgse gemeentebestuurders zelfs tegen de bewoners van Nieuw- en Sint-Joosland: weet je, jullie mogen het voor ons regelen met de Middelburgse bedrijvenclub. In het rapport staat ook dat de sfeer rondom het dossier verziekt was. Wat wordt daarmee bedoeld? Ja, in het rapport staat letterlijk dat de sfeer rond het dossier heel erg negatief was. Ambtenaren voelden de druk vanuit de politiek, hadden het gevoel dat ze daardoor geen onafhankelijk advies meer konden uitbrengen. Werden gewisseld, sommigen voelden zich beschadigd. Nou ja, als je dan kijkt, dan staat letterlijk in het rapport: terugkijkend zeggen ambtenaren en bestuurders, we hebben buikpijn van het dossier Trekdijk. Want je had in de tussentijd natuurlijk ook nog al die dwingende protesten. In het rapport staat dat de bestuurders toch wel erg beïnvloed zijn door alle protestacties. Dus ja, u wordt er wel een grote rol toebedeeld. Nou ja, Het is een beetje uw schuld, toch? Daar herken ik me absoluut niet in. En daarin word ik versterkt door de uitspraak van de Raad van State. Want daarin werden we in het gelijk gesteld. Dus wie er dan de schuld heeft van de Zwarte Piet of de aap op zijn schouder, dat laat ik aan iedere over om daar zelf iets over te vinden. Maar ik voel me niet aangesproken. En wij in het algemeen niet. De boodschap aan bestuurders in het rapport is: pak de regie en sta voor je besluiten. Protesten mogen, hartstikke goed dat het gebeurt. En laat dat vooral ook invloed hebben op de besluitvorming. Het is hartstikke goed dat het betrokken wordt. Maar het kan niet alleen maar zijn, er is een protest, dus men gaat door de knieën. Men moet ook in het achterhoofd houden, we moeten een gedegen proces voeren.
Het is best een pittig rapport. Ja, eerder werd de vraag al gesteld van, goh, ben je ervan geschrokken? En dat kan ik eigenlijk niet zeggen. Veel in het rapport is gewoon een bevestiging van gevoelens die natuurlijk eerder al leefden. Dus we zijn eigenlijk gewoon heel erg blij dat het nu op papier staat. En we hopen dat er lessen uit geleerd kunnen worden en dat die opgevolgd gaan worden. Ja, Ariane, de vraag is natuurlijk altijd wat er met zo'n rapport gaat gebeuren. Moeten er in dit geval, denk je, bestuurders vertrekken, populair gezegd, moeten de koppen rollen? Nou ja, van tevoren was gezegd, we willen dit rapport om ervan te leren, niet om af te rekenen. Maar ja, het rapport schetst toch wel een heel chaotisch beeld van het gemeentebestuur. Ja, het dossier Trekdijk, moet je ook bedenken, heeft de gemeente, inclusief afschrijvingen, Trekdijk al 8 miljoen euro gekost en dus helemaal niks opgeleverd. Dus ik ben heel benieuwd wat er maandagavond gaat gebeuren, want dan praat de gemeenteraadscommissie Ruimte er als eerste over. Collega Ariane Lafort vanuit Middelburg, dank je wel. Ja, we hadden het wordt bijna saai. Opnieuw een mooie zomerdag. Het werd op veel plaatsen ruim 25 graden. Morgen wordt het nog een tikje warmer, 27 tot 30 graden. En in het weekend wordt het overal tropisch met 30 tot 32 graden. Zondagmiddag of avond dan wel gevolgd door onweer. Mocht je de ventilator nog niet van zolder hebben gehaald, dan wordt dit misschien toch wel het moment. Tenminste, eerst natuurlijk nog even kijken zometeen naar de programma's Thuis in Zeeland en Regionet. Ik wens u voor nu nog een heel fijne avond.